ben zo moe en ik heb zo kort geslapen. Vincent, waar moeten we nou heen? Geen idee. De spot waar ik het hardst voor heb gewerkt. Om die straks te kunnen fotograferen. Maar er zit zo'n dikke mistlaag waar we nu doorheen moeten. Het is gewoon creepy, echt serieus. Echt belachelijk mooi dit. Daar hebben we het Bridge. Moet je kijken hoe moe die, niet normaal.